Dus hier bent u. Ja. Ik kon het niet uithouden daarbinnen. Het was zo pijnlijk. Al die mensen die daar maar stonden te staren naar de doden. En naar mij. Ik begrijp het. Maar komt u nu weer mee naar binnen? Ik ben bang dat u ziek zult worden als u zo doorgaat. Ik hoop zo dat Arin komt. Pieter en Vinnie zullen nu gauw terugkomen. Als de trein tenminste niet te laat is. Dezelfde trein? Het was laat toen hij thuis kwam. Het is nog maar 2 dagen geleden. Het lijkt een heel leven. Ik ben oud geworden. Oh. Ik mag er niet al te lelijk uitzien als Orin thuis komt. Hij was er altijd zo op gesteld dat ik mooi was. Wat zal het fijn zijn om Orin weer te zien. Hij zal een grote steun voor u zijn. Ja. Hij was altijd mijn kleine jongen, weet je, voordat hij wegging. Jij houdt van Orin, hè? Oh, ik ben er blij om. Ik wil het graag. Ik wil dat jij met Orin trouwt. Zullen wij geheime samensweerders zijn? Jij helpt mij, ik help jou. Goed? Ik begrijp u niet. Je weet hoe Vinnie Orin altijd voor zich opeist. Ze is altijd jaloers op je geweest. Oh, ik waarschuw je, ze zal alles doen om te verhinderen dat jij met Orin trouwt. Nee, mevrouw Mennen, ik geloof nooit dat... En daarom moeten we zorgen dat Orin niet weer onder haar invloed komt. Zeker niet nu ze in die krankzinnige, sombere toestand is waarin het verdriet haar gebracht heeft. Heb je gemerkt hoe vreemd ze doet? Sinds haar vaders dood heeft ze geen woord gesproken. Als ik tegen haar praat, geeft ze me geen antwoord. En toch loopt ze me overal achterna. Ik word er zenuwachtig van. Ik kan het wel uitschrijven. Arme Vinnie, ze was zo dol op haar vader. Het verwondert me niet. Jij bent werkelijk goed. Een rein van hart, is het niet? Nee, ik ben helemaal niet goed. Heel lang geleden was ik net zoals jij. Maar dat was voor... Was ik maar zo gebleven. Waarom kunnen we niet allemaal onschuldig blijven? En goed. En argeloos. God laat ons niet alleen. Hij knelt en wringt en verstrengelt onze levens met andere levens door elkaar... totdat we elkaar dodelijk vergiftigen. Niet let op wat ik zeg. Waar is moeder? Ik was er zo zeker van dat ze me zou opwachten. Wat heb ik hiervan gedroomd? Thuiskomen. Ik dacht dat het nooit zou ophouden. Dat we altijd door zouden blijven gaan met... moorden en vermoord worden tot er niemand meer leeft. Maar wat ziet het huis er vreemd uit? Of ligt het aan mij? Ik ben zo lang in de war geweest. Zag het er altijd zo spookachtig en doods uit. Wel nee. Verbeeld je maar. Als een graf. Moeder zei altijd dat het haar daaraan deed denken. Het is een graf nu, Orin. Ik was het vergeten. Ik kan me gewoon niet indenken dat... vader dood is. Ik geloof dat ik verwachtte dat hij altijd zou blijven leven. Of tenminste mij zou overleven.
Ik wist ook niet dat zijn hart zo zwak was. Hij zei dat de klachten die hij had helemaal niet zo ernstig waren. Dat heeft hij jou dus ook verteld. Ik hoopte het. Ga je maar alvast, Pieter. Ik wil even met Orin alleen zijn. Goed, Fien. Ik ben blij dat je hem wegstuurde, Winnie. Niet dat ik iets tegen Pieter heb, maar ik wil ook graag een beetje met je alleen zijn. Nou, hoe is het nou met mijn oude knorrenpot? Wat klinkt dat als vanouds om je zo te horen noemen? Ben je blij me weer te zien? Heel blij. Heb ik anders nog niets van gemerkt? Je hebt nauwelijks een woord tegen me gezegd. Wat is er toch met je? Winnie, ik zei je toch dat ik er nog niet aan kan wennen dat vader dood is. Vergeef me. Ik weet wat van schok het voor je geweest moet zijn. Is het voor jou geen schok? Natuurlijk. Maar ik kan het je niet uitleggen. Je zou het begrijpen als je ook aan het front was geweest. Daar harde ik mezelf om mijn eigen dood en die van anderen onder ogen te zien en me er niets van aan te trekken. Dat moest ik wel, om te kunnen blijven leven. Dat hoorde bij mijn opleiding als soldaat. Je zou kunnen zeggen dat vader het mezelf geleerd heeft. Dus nu het zijn beurt is, kun je moeilijk van mij verwachten dat... Orin, hoe kun je zo ongevoelig zijn? Ik meen het niet zo, Fanny. Mijn hoofd is nog vol met spoken. Ik kan alleen maar aan de oorlog denken. Voor mij was de oorlog die pas op zou houden als ik stierf. En nou is het vrede. En is vader dood. Ik kan het me niet voorstellen. Verdomme, Fanny, geef me de kans om aan de dingen te wennen. Orin. Neem niet kwalijk, maar van al dat moorden worden je manieren niet beter. En ik was zo'n welopgevoed jong mens. Jij wilde toch zelf dat ik een held in uniform zou worden? Fanny. Voordat ik moeder zie, moet ik je iets vragen. Gauw dan. We hebben niet veel tijd. Ik moet jou ook wat vertellen. Wat was dat wat je me allemaal schreef over die kapitein Brand die moeder is komen opzoeken? Wou je mij vertellen dat de mensen over haar zijn gaan kletsen? God, als die kerel hier nog één keer durft te komen, dan... Ik ben zo blij dat je zo over hem denkt. We hebben nu niet veel tijd om te praten. Luister, Orin. Ik wil je alleen maar waarschuwen. Laat je door moeder niet als een klein kind behandelen. Geloof de leugens niet die ze je zal vertellen. Wacht tot je met mij gesproken hebt. Beloof je het me? Maar Vinnie, waar heb je het over? Orin, beloof je het? Je had hem nooit alleen moeten laten, Pieter. Moeder! Oh, mijn jongen, mijn kind. Oh, moeder, wat heerlijk om weer bij u te zijn. Maar u bent zo veranderd op een of andere manier. Ik veranderd? Ik geloof het niet, lieverd. Ik hoop niet voor jou. Hoofd. Doet het erg pijn? Oh,
arme schat, het moet je hebben geleden. Oh. Nou, het is nu allemaal voorbij. Ja. Godzijdank, ik heb je weer terug. Kom. Laten we naar binnen gaan. Er is nog iemand die zo blij zal zijn je terug te zien. Orin Dekkan. Laten we naar binnen gaan. Het is kil. Je arme hoofd. Vinnie, ik moet even met jou praten nu Orin weer thuis is. Ik begrijp dat je door je verdriet niet helemaal normaal handelt en ik ben bereid wat door de vingers te zien. Maar je houding tegenover mij kan ik niet begrijpen. Waarom kijk je mij zo aan? Waarom achtervolg je me overal? Ik ben 23 jaar lang een goede vrouw voor je vader geweest. Totdat ik Adam ontmoette. Toen was ik schuldig, dat geef ik toe. Maar ik heb berouw getoond en ik heb hem uit mijn leven gebannen. Ik zou weer een goede vrouw voor je vader geworden zijn, zolang als hij had geleefd. Uiteindelijk, Vinnie, ik ben je moeder. Je moet toch iets voor me voelen? Kijk me niet zo aan. Je hebt toch zeker niet meer dat krankzinnige idee. Wat deed jij die nacht dat ik flauwgevallen was? Ik mis iets, een medicijn dat ik inneem om te kunnen slapen. Jij vond? En ik veronderstel dat jij dit in verband brengt. Maar zie je dan niet hoe krankzinnig het is om mij te verdenken terwijl dokter Blake weet dat hij stierf aan... Ik weet waar jij op gewacht hebt. Je wilt Orin je leugens vertellen. Je wilt hem overhalen naar de politie te gaan. Oh, op je eigen verantwoording durf je dat niet meer samen met Orin. Is dat het? Is dat het wat je de laatste dagen hebt uitgebroed? Zeg het me! Geef me antwoord! Wat ben je van plan? Zeg het me! Waar bent u? Moeder! Hier ben ik, jongen. Waarom sloop u zo weg? Wat hebt u gedaan? De blijdschap jou weer terug te zien werd een beetje te veel voor me. Ik voelde me opeens zo draaierig. Ik ben gauw weer de frisse lucht ingegaan naar buiten. Arme moeder. Arme Orin. Heb je gezien hoe ziek en vreemd hij eruit ziet? Een hoofdwond is ook geen grapje. En mag nog blij zijn dat hij er levend is afgekomen. Kom, moeder, u moet gaan zitten. Of misschien kunt u beter naar bed toe gaan. Ja, stuur haar naar bed, Ach. Orin. Ik heb het al geprobeerd, maar naar mij wil ze niet luisteren. Naar bed gaan op het moment van zijn thuiskomst. Ik denk er niet aan. Maar u moet echt niets doen wat maar u vermoeit. Jouw terugkomst is precies het medicijn dat ik nodig had. Het lijkt wel of ik de zieke ben en niet hij. Ja, je moet ook een beetje op jezelf passen, Orin. Onzin, ik mankeer niets. Nee, toe, kom, Orin. Blijf nou niet zo staan. Je moet doodmoe zijn. Hè? Kom, ga wat zitten. We zullen het jou eens gemakkelijk maken. Hè? Kom, ga hier zitten. Pak eens een kussen, Hezel. Hier op de bank. Nou. Wat zeg je van de genoegens van het thuis zijn, Pieter? Dit hadden wij niet aan het front. Hè? Ik zou Vinnie maar gaan roepen om hem een kus in zijn rug te geven. Dat zie ik Vinnie niet zo gauw doen. Oh, toch wel. Vinnie kan heel erg lief zijn. Ze vertroetelt vader altijd en geloof maar dat hij het prettig vindt. Al zegt Oi. Hij... Je praat alsof je nog leeft. We hadden allemaal vergeten dat hij dood is.
Ik kan het ook nog steeds niet geloven. Ik voel zijn aanwezigheid hier in huis alsof hij nog leefde. Orin. Alles is veranderd. Op een eigenaardige manier, alles. Het huis, Vinnie, u en ik. Alles, behalve vader. Hij is nog steeds dezelfde en zal altijd hier in huis dezelfde blijven. Voelt u dat ook niet zo, moeder? Je moet je moeder daar niet aan herinneren, Orin. Jij bent toch wel dezelfde, hè, Hazel? Lief en goed. Hazel is tenminste niet veranderd, godzijdank. Ik hoop dat Hazel nooit zal veranderen. Ik ben blij dat je haar waardeert. Was die lange treinreis niet verschrikkelijk? Het was niet bepaald een plezierreisje, moeder. En mijn hoofd ging zo'n pijn doen dat ik dacht dat het uit elkaar zou springen. Arme jongen. Doet het nog pijn? Niet erg. En als uw hand daar ligt, helemaal niet meer, moeder. O, moeder. Het is zo heerlijk om weer bij u thuis te zijn. Maar laat me nou toch eens naar u kijken. U bent zo veranderd, moeder. Ik zag het buiten al. Hoe komt dat? Ik ben bang dat ik oud ga worden, jongen. Integendeel, moeder. U bent mooier dan ooit. En jonger ook. Maar dat is het niet. Misschien kan ik het wel raden. Hoor je dat, Hazel? Jonger en mooier. Hij heeft geleerd complimenten te maken. Weet jij nog, Hazel? Hoe je met je zakdoek naar mij zwaaide op die dag dat ik wegging om held te worden. Ik dacht waarachtig dat je pols zou breken. En alle vrouwen, moeders, dochters en meisjes deden hetzelfde. Op een dag zouden ze alle vrouwen in een oorlog eens voor een maand of zo de plaats van de mannen in moeten laten nemen. Konden ze de smaak van het moorden ook eens proeven. Konden ze elkaar de hersens inbeuken met geweerkolven en met bajonet elkaar de darmen uitdrukken. Dan zouden ze wel ophouden met zakdoeken zwaaien en over helden wauwelen. Doe alsjeblieft. Orin, schij uit. Het is voorbij. Probeer het te vergeten. We hebben het allemaal vreselijk gevonden. Je hebt gelijk, Pieter. Ik ben een wauwelende zeur. Het spijt me, Hazel. Doet er niet toe. Ik begrijp hoe je je voelt, echt. Zing jij nog altijd, Hazel? Ik hoorde je altijd zingen daar. Het gaf me het gevoel dat er ergens nog leven was. Dat en mijn dromen over moeder. En de herinnering aan Vinnie die me regeerde als een drillmajoor. Ik hoorde je altijd zingen. De vreemdste ogenblikken. Zo lief en helder en zuiver. Het klonk boven het gekerm van de stervende uit. En toe, Orin, praat toch niet altijd over de dood. Kom naar vader kijken, Orin. Ja, sir. God almachtig, je klonk precies als hij. Doe dat alsjeblieft nooit weer. Ik wou meteen gaan zien, maar ik raakte aan het praten. Ik ga nu... Nee, wacht. Vinnie, kan jij je broer niet een minuut met rust laten? Je ziet toch dat hij doodmoe is? We hebben nauwelijks een woord kunnen wisselen. Het is zo lang geleden. Blijf nog een poosje bij me. Natuurlijk, moeder. U gaat voor alles. Denk aan wat ik gezegd heb, Orin. Vinnie, waar ga je naartoe? Je komt toch dadelijk, hè? Het was zo lief van jullie om te komen. Je moet nu zoveel mogelijk rusten, Orin. En probeer nergens aan te denken. Je bent erg lief, Hazel. Het was fijn om je weer te zien. Nog altijd dezelfde. Ik ben ook blij. Dag, Orin.
Doe maar kalm aan. Bedankt voor het afhalen, Pieter. Ik ben bang dat het ogenblik niet erg vrolijk is hier in huis, Hazel. Maar alsjeblieft, kom gauw terug. Jij zal Orren meer goed doen dan wie dan ook. Oh, dag, Pieter. Dag, Orren. Hoe komt het dat u opeens zo gesteld bent op Hazel? Vroeger was u nooit zo dol op haar? Ik was egoïstisch. En jaloers ook, moet ik bekennen. Nu wil ik alleen maar jouw geluk, lieverd. Ik weet hoe je altijd gesteld was op Hazel. Dat was alleen maar om u jaloers te maken. Maar nu bent u weduwe en ik ben nog geen uur thuis of u probeert me aan een vrouw te koppelen. Waarom? U moet wel erg verlangend zijn mij weer kwijt te raken. Dat mag je niet zeggen. Je weet niet hoe afschuwelijk eenzaam het geweest is zonder jou. Zo eenzaam dat u mij precies 2 brieven geschreven hebt in de laatste 6 maanden. Ach, ik heb je veel meer geschreven. Ze moeten zijn weggeraakt. Ik heb Hazels brieven anders allemaal gekregen. En die van Vinnie ook. Wel frappant dat alleen maar uw brieven zijn kwijtgeraakt. Wie is die kapitein Brandt die u hier is komen opzoeken? Mij? Vinnie zal je bedoelen. En dan kom je op dat malle idee. Ach ja, natuurlijk, ik begrijp het al. Ze heeft jou dezelfde belachelijke nonsens geschreven als aan je vader. Schreef ze hem ook? En wat deed hij? Erom lachen, natuurlijk. Je vader was erg gek op Vinnie. Maar hij wist hoe jaloers altijd op mij is geweest. En hij wist ook dat ze elke leugen aangreep. Ach, moeder! Omdat jullie elkaar altijd op de zenuwen werken, wil nog niet zeggen dat Vinnie ooit zou proberen... Nee. Je zal heel gauw merken dat je zuster voor niets terugdeinst. Dat ze mij zelfs beschuldigt van de vreselijkste en afschuwelijkste dingen. Nee, alsjeblieft, moeder. Zulke dingen mag je werkelijk niet zeggen. Maar ik meen het, Orren. En ik zeg het alleen tegen jou. Wij zijn het altijd zo eens geweest met elkaar, jij en ik. Ik voel dat jij werkelijk mijn vlees en bloed bent. Zij niet. Zij is een kind van je vader. Jij bent een deel van mij. Ja, zo voel ik het ook, moeder. Ik weet dat je me nu weer net zo goed begrijpt als vroeger. Wij hadden een kleine, verborgen wereld. Van ons tweeën, weet je nog? Waar niemand iets van wist. En of ik het nog weet? Verboden voor mannens was ons wachtwoord. En dat hebben Vinnie en je vader ons nooit kunnen vergeven. Maar wij gaan die... verborgen wereld weer opbouwen, hè? Oh ja, moeder. Ik wil het onrecht goedmaken dat je vader je heeft aangedaan. Hij was jaloers op je. Hij haatte je. Omdat hij wist dat ik van jou meer hield dan van wat ook op de hele wereld. Oh, doet u dat, moeder? Doet u dat werkelijk, moeder? Ik wist dat vader mij verwierp. Maar dat hij zo ver ging, dat hij me haatte. Goed dan, moeder. Ik zal tegenover u niet doen alsof ik het erg vind dat hij dood is. Ja. Ik ben ook blij dat hij ons nu met rust laat. Oh, Orren, we zullen zo gelukkig worden, jij en ik. Als je je gedachten maar niet laat vergiftigen door Vinnie's walgelijke leugens over mij. Wat voor leugens? U heeft mij nog steeds niets over die kapitein Brandt verteld. Maar er is niets! Alleen in Vinnie's ziekelijke, wraakzuchtige geest. Je weet niet hoe ze veranderd is terwijl jij weg was. Ze was altijd al vreemd en somber, dat weet je. Maar ze heeft zo zitten piekeren en broeden dat ik echt ging geloven dat ze niet goed bij haar hoofd was. Ze kwam in een toestand dat ze de verschrikkelijkste dingen over mensen ging vertellen. Je zou het niet geloven als je het hoorde. En nu, met de dood van haar vader er nog bovenop... Orren, ik ben ervan overtuigd dat ze geestelijk niet helemaal in orde is. Heb je gezien hoe gek ze doet? Dat moet je toch zijn opgevallen? Ja. Ze is erg veranderd. Ik vond haar vreemd. En haar krankzinnigheid uit zich in haar haat tegen mij. Neem
nou bijvoorbeeld die kapitein Brandt? Ja, die kapitein Brandt, daar vroeg ik u naar. Nou, een onbeduidende scheepskapitein die ik toevallig bij je grootvader heb ontmoet. En die het in zijn hoofd haalde ons hier een paar keer te bezoeken zonder dat hij was uitgenodigd. Vinnie dacht dat hij om haar kwam. Oh, Orin, ik geloof heus dat ze verliefd op hem werd. Maar al gauw merkte ze dat hij helemaal niet om haar kwam. En voor wie dan wel? Voor u? Orin! Je schijnt niet te beseffen dat ik een getrouwde vrouw ben met twee volwassen kinderen. Nee. Hij probeerde zich als huisvriend hier binnen te dringen om je vader later te kunnen gebruiken een beter schip voor hem te krijgen. Maar ik had zijn plannetje gauw door en hij komt hier niet meer over de vloer, dat beloof ik je. Nou, dat is nou het hele kapitein Brandt schandaal. Ben je nou tevreden? Jaloerse ezel. Ach, ik ben een idioot. Maar de oorlog heeft me zo in de war gebracht, moeder. Als je eens wist wat voor een hel ik daar heb doorgemaakt. Het was Vinnie's schuld dat je de oorlog in bent gegaan. Ik vergeef het haar nooit. Ik zal je een voorbeeld geven van Vinnie's ziekelijke argwaan over kapitein Brandt. Wil je wel geloven dat ze heeft uitgemaakt dat hij, omdat hij Brandt heet, een zoon moet zijn van dat kindermeisje Marie Brantom? En stel je nou eens voor dat hij, als hij het was, hier ooit over de vloer zou zijn gekomen. God, ik zou hem wel eens willen zien. Zijn moeder bracht al schande genoeg over onze familie. Orin, kijk niet zo. Je lijkt zo op je vader. Het allerergste heb ik je nog niet verteld. Vinnie beschuldigt mij ervan, mij, je moeder, dat ik verliefd ben op die vent. Dat ik hem in New York ontmoet heb, dat ik naar zijn kamer ben gegaan. In de ogen van je zuster ben ik niet veel meer dan een prostituee. Dat geloof ik niet, moeder, dat kan Vinnie niet. Ik heb je toch gezegd dat ze stapelgek is? Ze is me zelfs gevolgd tot in New York. Orin, het is allemaal zo walgelijk. En wat moest u dan in New York? Orin. Je zegt dat je van mij houdt. En nou ondervraag je mij alsof je mij ook verdenkt. Orin. Nee, niet doen, moeder, alsjeblieft. Niet huilen, moeder. Kom nou niet huilen, moeder, alsjeblieft. Ik hou toch van u heus. Niet doen, niet huilen. Het allerafschuwelijkste heb ik je niet verteld. Vinnie verdenkt mij ervan. Dat ik je vader heb vergiftigd. Wat? Maar moeder, als dat waar is, moet ze worden opgenomen. Ze vond een middeltje dat ik inneem om te kunnen slapen. Maar ze is gek als ze denkt dat ik... Orin, ik ben zo bang. God weet wat ze zal gaan doen. Misschien gaat ze wel naar de politie. Orin, laat je niet tegen mij opzetten. Denk eraan dat jij de enige bent die mij kan beschermen. Je bent alles wat ik op de wereld heb, liefste. Maar mij tegen u laten opzetten, moeder. Ze zal toch zeker niet zo gek zijn om dat te proberen. Moeder, zelfs als ik zou weten dat u... Als je zou weten. Maar jij denkt toch niet dat... Nee, God bewaar me. Natuurlijk niet, moeder. Maar ik bedoel, wat u ook gedaan heeft, moeder. Ik hou het meest van u. Je bent mijn jongen. Mijn kind. Ik hou van je. Oh, moeder. Ik zou mijn moeder alles, alles kunnen vergeven. Behalve dat ene. Dat van Brandt. Als ik zou moeten weten dat hij schoft. Bij God, ik zou hem laten zien dat ze me niet voor niets geleerd hebben te moorden. Orin. Ik godsdan praat niet zo, je maakt me bang. Doe maar, moeder. We zullen er niet meer aan denken. Laten we over iets anders praten. Wilde u echt dat ik terugkwam, moeder? Oh, wat een dwaze vraag, jongen. Maar ik kreeg hoe langer hoe minder brieven van u. En ze leken zo koel. Het maakte me gek. Ik wou deserteren en naar huis toe vluchten. Of anders sneuvelen. Oh, moeder. Ik droomde vaak zo wonderlijk over u. Ik had daar een boek over de stille Zuidzee-eilanden. De eilanden waar altijd vrede is?
Dus u hebt het ook gelezen? Nee. Ik las het. En ik las het. Totdat die eilanden tenslotte alles voor mij gingen betekenen wat geen oorlog was. Vrede. Warmte en veiligheid. En later, toen ik me zo raar voelde, was het net alsof ik echt op die eilanden was. En er was helemaal niemand anders dan u en ik. En toch zag ik u nooit, dat is het gek. Maar ik voelde u altijd overal om mij heen. Het breken van de golven was uw stem. Het blauw van de hemel. De kleur van uw ogen. En het warme zand. Uw huid. U was het hele eiland. Moeder. Het allermooiste eiland op de hele wereld. Net zo mooi als u. Oh. Als je maar nooit was weggegaan. Als ze jou maar nooit van mij hadden weggenomen. Maar ik ben nu toch weer terug. Alles is toch weer goed. Ja. Dat bedoel ik ook niet. Het heeft zo moeten zijn. En nu laat ik u nooit meer in de steek, moeder. Ik heb Hazel of wie dan ook niet nodig. U bent mijn enige meisje. Oh, moeder. We zullen zo gelukkig worden. We laten Vinnie met Pieter trouwen en dan blijven wij samen alleen. Wat is er? Kom nu naar vader kijken, Orin. Ja, ik kom. Vinnie! Kom hier, alsjeblieft. Ik heb geen zin om te schreeuwen. Nou. Zeg maar tegen Orin wat je wilt. Ik heb hem alles verteld, dus je kan je de moeite besparen. Hij zei dat je gek moest zijn. Ik vertelde hem hoe je gelogen hebt uit wraak omdat je zelf op Adam verliefd bent. Je zult hem nooit kunnen overhalen naar de politie te gaan. En dan, Vinnie, alles zou dan uitkomen. Wie Adam is, mijn ontrouw, jouw liefde voor Adam. Geloof me, ik zal ervoor zorgen dat alles dan uitkwam. Nou, vooruit. Probeer Orin te overtuigen van mijn verdorvenheid. Hij houdt van me. Hij haatte je vader. Hij is blij dat hij dood is. Zelfs als hij wist dat ik hem vermoord zou hebben, zou hij me nog beschermen. Vinnie, in godsnaam. Hou Orin hier buiten. Hij is ziek. Hij is veranderd. Hij denkt aan niets anders dan aan de dood. Vinnie, vertel het hem niet van Adam. Hij zou hem vermoorden. Ik zou dan niet meer kunnen leven. Ik zou mezelf een kant maken. Ezra! Wat ben je nu? Gewoon een lijk. Meer niet. We hebben er samen heel wat gezien, mijn vader. Heuvels vol. De dood staat je. Dood past de Mennens. Je leek altijd al op een standbeeld van een eminente dode. Zittend op een stoel in een park of op een paard op een stadsplein. Over het leven heen kijkend zonder een teken van herkenning.
het doodzwijgend, alsof leven onfatsoenlijk was. Je deed geen moeite met te leren kennen toen je nog leefde. En ik geloof waarachtig dat we vrienden zouden kunnen zijn nu jij dood bent. Orin! Laat me toch niet altijd zo schrikken, verdomme! Ik ben al zenuwachtig genoeg. En waarom doe je die deur op slot? Ik moet met je spreken en ik wens niet gestoord te worden. Waarom zei je dat dan net allemaal? Ik kan niet geloven dat je zo ieder gevoel voor respect verloren hebt. Ach, jullie maken hier zo'n drukte over de dood. Aan het front leer je wel dat het niet meer is dan een vuile grap. Ook voor hem. Weet je hoe ze hem noemden in het leger? Stok in de modder. Wat er ook gebeurde aan het front, hij bleef recht overeind. Besef je wel dat hij je vader was? Ach, zo'n bijnaam is nog een compliment ook. En dan te bedenken hoe trots hij op je was toen hij thuis kwam. Hij zei dat jij een van de moedigste dingen had gedaan die hij in de oorlog had meegemaakt. Een van de moedigst? Die is goed. Zal ik je de grap van mijn heldendaad eens vertellen? Altijd als er extra gevaarlijke karweitjes waren, dan meldde ik mij als vrijwilliger. Want ik was als de dood dat iemand zou merken hoe bang ik eigenlijk was. Die avond hing er een zware mist. Ik stuitte op een rebel die naar onze linies toekroop. Zijn gezicht kwam uit de mist naar me toe drijven. Ik trok mijn sabel en stak de punt onder zijn oor. Hij keek me zo idioot aan alsof hij op een spijker was gaan zitten. En toen werden zijn ogen dof en blind. Denk daar nu niet aan. En later moest ik er nog één doden op dezelfde manier. Het was net alsof ik twee keer dezelfde man vermoordde. Ik had het vreemde gevoel dat oorlog betekent telkens en telkens dezelfde man vermoorden. En dat ik er tenslotte achter zou komen dat ik zelf die man was. Ik zie hun gezichten steeds terug in mijn dromen. En ze veranderen in vader. Of in mij. Wat zou dat betekenen, Vinnie? Ik weet het niet. Ik moet met je praten. Vergeet nou in godsnaam die oorlog. Hij is voorbij. Niet in ons die gedood hebben. De rest is allemaal één grote grap. De volgende morgen was ik in de loopgraven. En ik bedacht dat het een goede mop zou zijn als iedereen aan weerszijden ineens zou inzien hoe onzinnig die oorlog eigenlijk was en zou gaan lachen en elkaar de hand geven. Dus ik begon te lachen en ik liep naar hun linies toe met uitgestoken hand. Natuurlijk was dat onzin en ik kreeg als dank deze wond aan mijn hoofd. En toen werd ik razend en ik wilde moorden en ik stormde schreeuwend vooruit. En toen werd een troep van die gekken van ons ook wild en volgde mij. En zo veroverden wij een deel van hun linies die we daarvoor zelfs niet eens hadden durven aanvallen. Natuurlijk handelde ik tegen de orders. Maar vader vond het tactisch beter om dat door de vingers te zien. En besloot mij tot held uit te roepen. Begrijp jij nu dat ik erom lachen moet? Je was heel dapper en dat weet je. Ik ben ook trots op je. Goed. Wees dan maar trots. Nou. Barst maar los, dan hebben we dat gehad. Maar je verspilt je adem, ik weet wat je gaat zeggen. Moeder heeft me gewaarschuwd. God, Vinnie, hoe kun je zulke dingen van moeder denken? Maar ik begrijp dat je niet helemaal jezelf bent. Ik weet hoe erg zijn dood bij jou is aangekomen. Kunnen we dit gesprek niet beter uitstellen? Nee! Ze is er dus in geslaagd je ervan te overtuigen dat ik gek ben. O, Orin. Hoe kan jij zo dom zijn? Luister. Kijk maar aan. In je hart weet je best dat ik nog steeds dezelfde ben. Je zuster die van je houdt. Ja, maar ik bedoelde ook niet... Ik heb nooit tegen jou gelogen, is het niet?
Zelfs toen we klein waren, heb je altijd geweten dat ik de waarheid sprak. Jawel, is niet. Maar ik... Dan moet je ook geloven dat ik nu niet tegen je liegen zal. Maar niemand zegt dat je opzettelijk liegt. En zelfs als zij je weer zo onder de duim heeft dat je aan mijn woorden twijfelt, dan kun jij toch niet twijfelen aan het absolute bewijs. Jouw zogenaamde bewijzen kunnen mij niet schelen, daar weet ik alles van. Pas op, Vinnie. Als jij van plan bent een hoop belachelijke nonsens over moeder te vertellen, dan waarschuw ik je dat ik daar niet naar luister. Als jij dat niet doet, dan ga ik naar de politie. Doe niet zo, verdomd idioot. Maar dat is het enige wat ik nog doen kan als je me daartoe dwingt. Maar Vinnie, besef je wel wat dat zou betekenen? Maar al te goed. Jij en ik, de onschuldigen. Wij zouden zwaarder gestraft worden dan de schuldigen, want wij moeten verder leven. Het zou betekenen dat de nagedachtenis aan vader en aan alle andere eerbare mennens door het slijk van een moordproces zou worden gesleurd. Maar ik lijd liever dan dat de moord op onze vader ongestraft blijft. Oh, goeie God, jij gelooft werkelijk dat... Ja! Ik beschuldig haar van moord. Zie je dit? Dit vond ik vlak nadat vader stierf. Het is toch niet zo krankzinnig, moeder vertelde me erover. Het is alleen maar een slaapmiddeltje. Vader wist dat zij hem vergiftigd had. Het is haar schuld, zei hij tegen dat me. Dat verbeeld je je alleen maar, Vinnie. God, hoe kun je? Besef je wel dat je willens en wetens je eigen moeder beschuldigt? Oh, het is dan schuwelijk en te onzinnig. Jij bent knettergek, jij hoort in een gesticht. Ik zweer bij onze dode vader dat ik de waarheid spreek. Maak dat Orin me gelooft, vader. Laat hem er buiten. Hij spande altijd met jou samen tegen moeder en mij en geef mij dat. Jij bent bang dat het waar is, hè? Nee, maar ik zal een einde maken aan jouw geschriften. God, ik lijk wel gek dat ik nog langer naar je luister. Ik praat niet tegen een krankzinnige. Maar pas op, Vinnie. Jij laat moeder met rust of ik... Arme vader. Hij dacht dat de oorlog een man van je had gemaakt, maar nee. Je bent nog steeds het verwende kind waar zij mee kan doen zoveel als ze wil. Zo is het genoeg, Vinnie. Oh, ze heeft me zo even gewaarschuwd wat ik verwachten kon. Ze pachtte erop dat je me niet geloven zou. En dat je zelfs, als je wist dat zij vader vermoord had, je blij zou zijn. Omdat je hem haatte. Hier voor hem zegt dat dat niet waar is. Natuurlijk heb ik dat nooit gezegd, maar... Moeder betekent nou eenmaal duizendmaal meer voor mij dan hij ooit deed. En dat zeg ik hier voor hem, alsof je me nog horen kon. Goed. Als je me dan niet wilt helpen om haar te straffen, dan zul je toch zeker niet zo laf zijn om toe te laten dat haar minnaar ontsnapt. Haar minnaar? Wat bedoel jij? Ik bedoel de man die haar hielp om vader te vermoorden, die haar het gif moet hebben verschaft. Ik bedoel, kapitein Brent. Je liegt! Moeder vertelde me je smerige leugens. Oh, Orin, wat ben jij dom. Ze kust je en ze doet alsof ze van je houdt. Terwijl al haar gedachten bij die minnaar van haar zijn. Hou je mond, je liegt! Ze vertroetelt je en speelt de liefhebbende moeder en jij bent stekenblind. Ik ben naar boven gegaan en ik hoorde haar zeggen, ik hou van je, Adam, ze kusten hem. Verdomme, zeg dat je liegt, Tommy. Maar je weet dat ik niet lieg, ze is alleen maar naar New York gegaan om zich te geven aan die... Je liegt, verdomme. Hoe durf je zulke dingen van moeder te zeggen? Maar je zal het moeten bewijzen. Jij bent bij je volle verstand. Jij weet wat je zegt, dus je zult het maar moeten bewijzen of ik... Maar het enige wat ik vraag is een kans om het te bewijzen. En als ik het bewijs, zul jij mij dan helpen om vaders moordenaars te straffen? Ik vermoord die ploert. Maar je zult het moeten bewijzen. En je hebt nog niks bewezen. Het is haar woord tegen het jouwe. En jou geloof ik niet. Jij zegt dat Brent haar minnaar is. Als dat zo is, dan haat ik haar. En dan weet ik dat ze vader vermoord heeft. En dan zal ik je helpen haar te straffen. Maar je zult het moeten bewijzen. Maar dat kan ik. Ze is doodsbang. Zo gauw ze de kans heeft, gaat ze naar Brent. Wij moeten haar die kans geven. Zal je me geloven als je hen samen ziet? Ja, God mag vervloeken. Oh God, ik kan haar nu niet zien. Laat haar niet merken dat je haar verdenkt. Doe alsof je gelooft dat ik gek ben. Orin, waarom geef je me geen antwoord? G-
geen verlangd woord. Laat haar binnen. Ja, moeder, ik kom. Wacht, wacht. Let goed op haar. Als ze dat ziet. Als je tenminste een bewijs verlangt. Orin! Orin, ik werd opeens zo bang. Waar werd u bang voor, moeder? Kijk niet zo. Je lijkt op je vader. Ik ben ook zijn zoon, vergeet dat niet. Orin! Ik neem aan dat je hem je gemene leugens hebt verteld. Ze is niet bij haar volle verstand, moeder. Dat heb ik je toch gezegd? Heeft ze je verteld wat ze van plan is? Ik weet dat ze iets van plan is. Zottin! Dreigde ze dat ze naar de politie zou gaan? Orin, dat zal je toch nooit toestaan? Dat ze zoiets afschuwelijks doet? Nee, moeder. Denk eraan dat je vader geen schandaal zou wensen. Hij moet zich geen zorgen maken. Hij zei... Hij heeft rust en vrede nodig. Je bent nu je dood bent... nog steeds dezelfde voor mij, Ezra. Voor mij was je altijd dood. Ik haat het om de dood te zien. Ik haat het om eraan te denken. Moeder. Dat te denken dat ik dacht dat ik thuis vrij zou zijn van de dood. Ik had nooit terug moeten komen van mijn eiland. Dat heb ik nu verloren. U bent mijn verloren eiland. Niet waar, moeder? Het was Brent, hè? Die u dit slaapmiddel heeft bezorgd. Nee, nee, nee. Ik wist het. Maar ik wil de zekerheid. Ezra, laat ze Adam geen kwaad doen. Ik ben de enige schuldige. Laat Orin niet. Ik moet Adam waarschuwen. Ik was zo bang. Ik wist niet precies welk schip. En er kwam een dronken man voorbij. Heeft hij je gezien? Nee, ik heb me verstopt achter een paar kisten. En hou me stevig vast. Zeg dat je van me houdt. Daar is nu geen tijd voor. Ik wil weten wat er gebeurd is. Ach, let maar niet op mij. De laatste dagen zijn een hel voor me geweest. Oh. Als je eens wist wat ze voor mij geweest waren. Er is iets misgegaan. Ik kan het aan je zien. Wat, Christine? Vinnie weet het. Ze kwam de kamer in op het moment dat hij stierf. Hij zei dat ik schuldig was en later vond ze het doosje met vergif. Maar had je dat al ingevoerd? Ik viel flauw voor ik het kon verstoppen. Hoe wist ik dat ze binnen zou komen op dat moment? Oh, Jezus. Wat gaan ze doen? Als ze je verdenken, dan geloven ze niet dat je nu naar je vader toe bent. Ze is je al eens eerder gevolgd. Hoe ben je weggekomen, Christine? Nee, nee, nee. Maak je geen zorgen. Orin zei vanmorgen tegen me dat hij door de Bradfords was uitgenodigd om daar te komen logeren in Blackridge. En dat hij Vinnie met zich meenam, omdat hij hoopte dat de verandering haar tot de werkelijkheid terug zou brengen. Ik heb hem namelijk wijsgemaakt dat ze niet goed bij haar verstand is en dat hij niet naar haar moet luisteren. En gelooft hij dat? Ja, voor het moment, maar ik weet niet voor hoe lang. Moeten we
Bedenk wat we gaan doen. Ik ben doodsbang voor Vinnie. Als Orin ervan overtuigt dat jij mijn minnaar bent, dan... Oh, Adam, laten we weggaan. Als we maar eenmaal buiten haar bereik zijn. Ja, maar we varen pas over een maand uit. We hebben niet eerder vracht. Nou, waarom gaan we niet gewoon als passagiers naar het Verre Oosten? We zouden daar kunnen trouwen. Adam, als we niet gauw buiten haar bereik zijn, gebeurt er iets verschrikkelijks. Ik voel het. Ja. Het zal wel het enige zijn wat erop zit. Wacht, de Atlantis vertrekt vrijdag naar China. Ik zal met de kapitein afspreken dat hij ons passage geeft en dat hij zijn mond houdt. Arme Adam. Ik weet wat het je kost om je schip op te geven. We zijn schepen genoeg. Er is maar één Christine. Ik voel me zo schuldig. Ik heb niets van ellende over je gebracht. Jij hebt mij liefde gegeven en dat is duizendmaal meer waard. Je bent nu in ieder geval van mij. Ik ben de laatste dag zo oud en lelijk geworden. Ik zal zorgen dat ik weer mooi word voor jou. Probeer niet al te erg te treuren over je schip. We zullen gelukkig worden als we maar eenmaal veilig op jouw gezegende eilanden zijn. Ja. De gezegende eilanden, als ik die eens kon vinden. Oh, maar we zullen ze vinden, vast en zeker. Is toch zo laat? Oh, ik moet weg, Adam. Vaarwel, mijn liefste. Ik moet gaan. Ik moet. Ik heb zo'n vreemd, troevig gevoel. Alsof ik je nooit meer terug zal zien. Oh, Adam, zeg dat je geen spijt hebt. Zeg dat we gelukkig zullen worden. Natuurlijk zullen we gelukkig worden. Kom, het is maar voor een paar dagen. Ik breng je van boord. Niet verder. We zouden gezien kunnen worden. Ja, maar hoeven we nu nog geen afscheid te nemen. Zet, bracht me een briefje en ik ben zo gauw mogelijk gekomen. Oh, ik ben zo blij dat je er bent. Oh, ik weet dat ik je niet lastig had moeten vallen. Oh, maar het is helemaal geen last, mevrouw Mennen. Ik ben helemaal alleen. En ik was zo verschrikkelijk somber en zenuwachtig. Waarom gaat u niet naar bed? Probeert u wat te slapen? Ik geloof niet dat er op aarde nog zoiets als slapen staat. Dat kan je alleen onder de aarde. Daar is rust. Daar zijn geen angsten. Oh, wat vreselijk voor jou om naar mijn sombere gedachten te moeten luisteren. Daarom heb ik je natuurlijk niet gevraagd om hier te komen. Nee, hebben jij of Pieter nog iets van Orin en Vinnie gehoord? Nee, na de begrafenis heb ik ze niet meer gezien. Oh, ze schijnen mij in de steek te hebben gelaten. Ik bedoel, ze hadden al lang terug moeten zijn. Ik begrijp niet wat hen ophoudt. En ze zijn naar Blackridge. Om te overnachten bij de familie Bradford. Hoe konden ze u alleen laten? Juist nu? Oh, daar heb ik ze zelf toe overgehaald. Ze zijn meteen na de begrafenis vertrokken. Ik zelf ben naar New York gegaan. Mijn vader is erg ziek, zoals je weet. Maar toen hij opgeknapt bleek, ben ik meteen teruggegaan. Ik had verwacht dat zij ook al lang thuis zouden zijn. Nee. Ik moet bekennen dat ik ongerust ben. En bang. Jij weet niet wat het wil zeggen. Om hier alleen te zijn. In dit huis. Zou u het prettig vinden als ik vannacht bij u bleef? Ik bedoel, als ze niet komen? Oh, ik zou je zo dankbaar zijn. Zou je dat willen doen? Je bent zo goed. Ach nee, ik kan je zo'n beproeving toch niet aandoen. Ik kan niet eens stilzitten. Ik schrik van elk geluid. Je zou de hele nacht met mij op moeten blijven. Een beetje slaaptekort komen is voor mij niet erg. Nee, ik mag niet slapen. Beloof me dat je me wakker maakt, dat je merkt dat ik in slaap val. Maar dat zou u nou juist zo goed doen. Ja, later, niet nu. Ik moet wakker blijven. Oh, ik wou dat ze kwamen. Als Orin maar niet ziek geworden is.
Als ik vannacht hier blijf, dan moet ik gauw even naar huis om het moeder te zeggen. Oh ja, ja natuurlijk, dat moet je doen. Maar alsjeblieft, kom gauw terug. Ik ben bang. Alleen? Ik ben zo snel mogelijk terug. Nu staat u me wel op te wachten, hè? Orin, waar zijn jullie zo lang gebleven? We kwamen Hazel net tegen. Ze zei dat u zo vreselijk bang was om alleen te zijn. Merkwaardig. U heeft toch de herinnering aan vader om uw gezelschap te houden? Zijn jullie al die tijd bij de Bradfords gebleven? Wij zijn daar helemaal niet geweest. Jullie zijn niet naar Blackridge gegaan? We namen wel de trein daarheen. Maar we besloten niet uit te stappen en door te rijden naar Boston. Naar Boston? En daar hebben we gewacht op de avondtrein waar u mee kwam. Oh. En we zijn u achterna gegaan naar het schip van kapitein Brandt. Uw minnaar. Orin, hoe durf je zo tegen mij te spreken? Lieg niet! Uw minnaar! Ik was op het dek en ik hoorde alles. Ben je tevreden? Ja, God mag hem vervloeken. De dood is nog te goed voor die ploert. Arin, je moet precies doen wat we hebben afgesproken. Dacht je dat ik gek was? Dat ik de strop wil krijgen voor die schoft? Mijn eilanden, de eilanden waar ik haar van vertelde. Onze eilanden, daar wil ze naartoe met hem. Je moet je hoofd koel houden. Zijn invloed, maar u zult hem wel vergeten, moeder. Ik maak dat u hem vergeet, oh moeder. Ik zal u gelukkig maken. We laten Vinnie met Pieter trouwen en dan gaan we samen op reis naar de Zuidzee. Arin! Moeder, hoort u mij? Moeder, haat u mij nu? Moeder, geef antwoord. Zeg dat u mij vergeeft. Arin, word je nu na alles wat er gebeurd is weer haar troetelkind? Laat haar met rust! Ga naar binnen! Hoor je me? Ja, sir.
Hij kreeg de gerechte straf voor zijn zonde. U weet dat het rechtvaardig was. Moeder, wat gaat u doen? U kunt leven! Het is gerechtigheid. Die haal een dokter toe, alsjeblieft. Oh, God, nee, het is de laatste dood. Nou, Willy. Waarom deed ze dat, Willy? Waarom? Ik heb haar naartoe gedreven. Ik wilde haar kwellen en ze kon me niet vergeven. Oh, Willy. Waarom moest ik er zo trots op zijn hem te hebben vermoord? Waarom, Willy? Waarom liet ik haar niet geloven dat het inbrekers waren geweest? Dan had ze me niet gehad. Ze zou hem vergeten zijn. En Willy, ze zou hem vergeven hebben, Vinny. Oh God, ik moet naar moeder toe. Ze moet me vergeven. Oh God, ze is dood, Vinny. Ze is dood. Oh, Vinny, hoe kan ik haar nog ooit om vergiffenis vragen? Orin. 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 Ik hou van je. Ik zal je helpen het verleden te vergeten. Vinnie, hoor jij op een schot? Ga naar dokter Bleek. En zeg hem dat moeder zich in een aanval van krankzinnig verdriet over vaders dood van kant heeft gemaakt. Kun je dat onthouden? Ja. Ik zal het hem zeggen, Vinnie. Alles wat je maar wil. Stil. Oh,